Goedemorgen en welkom bij Vlogmas dag 21. Oké, ik heb mijn haar dus gedaan en ik dacht dat het leuk zat. En nu zie ik het op vlog en denk ik, jezus, het ziet er stom uit. Dus ik ga het eruit halen. Maar kijk, ik had die lampjes erin gedaan. Wel leuk als de lampjes aan zijn. Maar dit is zo kalig. I don't know. Dit is wel oké. Maar dit is lelijk. Maar ik ga het eruit halen. Het ziet er niet uit. Ik ga vandaag naar MSI voor een kerststream. Vandaar dat ik mijn lelijke kersttrui aan heb. Dit is de lelijkste die ik heb. Because I can, I guess. Deze lampjes zijn hartstikke gold. En ik kan echt niet wachten om een mooie haarlook daarmee te maken. Maar ik ben een beetje gelimiteerd in tijd. Om eerlijk te zijn had ik al weg moeten zijn. Want ik heb een super volle planning vandaag. Ik ga namelijk eerst nog kerstcadeaus halen in Den Bosch. Dan komt Kim daarheen als het goed is. En dan neem ik haar mee naar MSI. Want we gaan daar samen streamen. Als dat lukt allemaal. Want ze had gisteravond een stream, drumstream. Dus misschien is ze niet wakker. Dus dan ga ik voor niks eigenlijk naar Den Bosch. Dus ik dacht, ik ga wel cadeautjes halen. Want dan heb ik in ieder geval iets nuttigs gedaan. Ik heb een lijstje met alles wat ik moet halen. En ik heb mijn laptop inpakken. Ik moet even alles inpakken. En ik spreek jullie daarna. Ik kreeg net een appje van Kim dat ze verslapen had. Dat de werk er niet was gegaan. Dus dat ze het niet haalt. Dus ik ga richting Eindhoven maar. In plaats van Den Bosch om te shoppen. En dan hoop ik dat het daar allemaal goed gaat. Het regent, het is heel vies weer. Dan ben ik alvast daar. Maar dan ben ik al dichterbij waar ik uiteindelijk bij MSI moet zijn. Dus Eindhoven, daar ga ik nu heen. Oké, ik ben bij de IKEA aangekomen. Ik heb bedacht dat ik toch niet naar het centrum ga, want daar heb ik gewoon geen tijd voor. Ik heb schijnbaar een uur later vertrokken dan gepland in mijn agenda. Dus het is allemaal een beetje uitgelopen nu. Maar goed, ik moet eerst naar de IKEA, want onze kast was niet helemaal compleet. We hadden een doosje van die zacht sluitend beslag of zoiets, ik weet het niet. En er zat niet alles in. Dus nou moet ik naar de klantenservice. Ze konden het niet opsturen, want het was niet meer leverbaar, bla bla bla. Heel kut. Dus in ieder geval, ik moet weer naar de IKEA. En ik moet ook een krukje hebben, aangezien wij 2,36 meter kasten hebben, wat veel te hoog is natuurlijk voor mij. Daar kan ik niet bij. Dus ik moet een krukje kopen, zodat ik bij de top kan. Ondertussen dat ik hierheen rijd, heb ik echt 1000 berichten gekregen. Wat super kut is als jij aan het rijden bent, want dan zie je het binnenkomen. Dat voel ik dan aan mijn nieuwe smartwatch, voel ik het trillen. Maar ja, ik kan het niet lezen, dus dat is echt heel rot. Ik vind het altijd zo kut. Mensen appen altijd op de momenten dat ik of aan het streamen ben of aan het rijden ben. Ik bedoel, de rest van de dag kun je me best appen. Maar dat zijn echt de momenten dat ik niet wil appen. Maar ja, so be it. Ik ga nu in ieder geval even op al mijn appjes reageren en dan naar binnen. En hopelijk ben ik dan nog op tijd. Ik zag hier wel bij de IKEA Eindhoven dat er heel veel winkels zijn. Dus ik kan waarschijnlijk ook wel kerstcadeautjes kopen nog hier in de buurt, hoop ik. Ze deden alweer moeilijk bij de klantenservice. Ten eerste lieten ze mijn nummertje voorbij gaan. Ik moest echt een half uur wachten, terwijl er stond 10 minuten. Half uur gewacht, skipten ze mijn nummer. Ja, weet je, zij zit hier toch niet, zij is niet speciaal naar Eindhoven gekomen, dus laat haar maar voorbij gaan. Deden ze vet moeilijk over, ja, dat is wel raar dat er geen onderdelen in zitten. Ik zeg, ja, dat is inderdaad super raar. Alsof ik die onderdelen eruit heb gegooid onderweg of zo. En ze zei, oké, dan moet je het hier ophalen. Ik zeg, oké, niet in dit gebouw. Nee, dan moet je daarheen en dan om de vijver linksom. Ik denk, godverdomme. Sorry voor mijn language. Maar jezus, hun maken een foutje, niet ik. Ik heb hier geen tijd voor. What the fuck? Echt, IKEA, fuck you. Echt, bij deze niet top. Ik heb maar niet meer gevlogd. Ik was te gestrest om die stomme IKEA. Ik denk, ik ga het niet meer doen. Ik ben nu bij MSI. Even kijken of we naar binnen mogen. Jee, we mogen naar binnen. Oké,
tijd. Nee, okay. Nee, nu. Maar hallo allemaal. Oh. Doe een leuke kerstwens. Mochten jullie vragen waarom mijn hoofd een beetje rood is, ik heb net een fantastische kerstpaard opgehad. Wat moet ik doen? Kerstwens of zo. Kerstwens. Wat wil je kwijt? Zeg ook vooral dat iedereen op jou abonneert. Nee, ik heb geen YouTube. Heb niet. Heb ik namelijk niet. Maakt niet uit. Niet abonneren. Knip. Nee. Lieve kijkers van Mattia, ik wens jullie allemaal heel erg fijn kerstfeest toe en ook wel nieuw jaar toe. Het gaat alles fout, hè? En doe ook even abonneren en zo op Mattia is leuk. En doe even een leuke reactie. Merry Christmas! Merry Christmas! Goed, nou dat is dus Puk. Ja. Nou, Pukske. Ik heb door jouw nieuwe naam wil ik je heet het Pukkel noemen. Ik weet niet waarom. Vind je dat erg? Ja, precies. Ja, jij mag wel. Oké. Pukkel hebben we. Wacht, hebben jullie, je moet wel even mijn punt mis laten zien. Want nu denkt iedereen wat. Maar kijk. Oh ja. Het is toch beter kan de mijne is. Ja, het verschilt al een beetje. Maar kijk. Sorry. Ja, hier ga je reacties over krijgen. Ik blame jou. Ja, dat okay. Wil je een leuke kerstwens doen, Kim? Ja, wat moet ik zeggen? Ja, weet ik niet. Happy New Year. Ja, dit is verwarrend. Ja, oké. En dit is de achter de schermen. Oké. Welkom bij deze geweldige MSI-stream die er nu net op zit. Ja. Ik wens jullie allemaal een hele fijne kerst. 20 seconden. Doei. Doei zeggen. Goed klaar. Even doei zeggen, we zijn klaar. Doei! Goed zijn. Goedjes. Als we nu Mike hadden gehad, hadden we hem gedropt. Ja. Bam. Ik wil even niet vloggen wat het is, maar ik heb een cadeautje gekocht voor Nicky en mij samen. Een beetje voor kerst en voor dat we samen wonen. Ik ben bij mijn broer. En die hebben echt een mooie lintjesverzameling hier. Ik kan maar kiezen. Maar geen kerstkleuren. Oh jawel, goud met stippen. Hij is ingepakt. Wel moeilijk voor een doos om in te pakken. Weet ik hoe dit werkt? Weet ik niet. Jij wou hem hebben. Volg jij maar even hoe ik. Ja. Ik ga in de doos. Het werkt goed, joh. Het werkt echt goed. Oh, je wou de doos ook nog open krijgen. Nicky. Dit is een soort surprise. Zo eentje die je nooit open kan. Maar hoe doe je dit soepeltjes? Meer kracht in je armen. Zo. Okay. Ja, dat rol gaat niet helemaal soepel bij mij. Anne, de vrouw van mijn broer, die is zo kunstzinnig. Die heeft dit gemaakt van de balk in de kamer bij het oude huis van mijn ouders. En daar in de kroonluchten zit ook wat. Zo mooi. Echt heel mooi. Oh, hij is niet gefocust. We zijn inmiddels weer bij Nicky aangekomen. En ik heb hier kerstkaart. Ik heb mezelf gefascineerd dat ik niet meer in een gekke kerstschouw rondloop. En ik heb meerdere kerstkaarten, dus die ga ik even openmaken. Een kaartje met glitters, I love it, van Tom. En een kaartje met de kerstman erop, vol cadeautjes van Paul. Super lief. Een Merry Christmas van Steven. Vet, vet lief. En er zit zelfs een cadeautje bij. Wat is dit? Zou het chocolaatjes zijn? Nee. Ja, dankjewel Steven. I love Merci. Die zijn echt zo lekker. Ik vind vooral deze lekker. Yummy, yummy, yummy. Wat heb jij? Ik heb een big tasty. For a big tasty man. En oh ja. Chicken tenders. Wat is dit dan? No, no bacon. Ja, dat lijkt me. Ja, dat lijkt. Nee, sommige mensen willen een veggie burger met bacon. Ja, oké. Okay. Nee, dan. Oké, okay, als je dat had gedaan, dan was ik echt serieus onder de indruk. Nou, dat had je best kunnen doen. Ja. Als jij zegt van ik vind bacon wel lekker en ik vind veggie niet lekker. Ja, dat is wel raar. Okay.
En dat was de verjaardag van mijn neef Job in Amsterdam. Tijd om naar bed te gaan. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende vlog.